35 enthousiaste jonge rieders dienen mij aan de hobbyhorse-wedstrijd op de Maarten Ruiters in Kolm. Een hobbyhorse stokpaardjeswedstrijd. Ik ben heel eerlijk, ik had er nog nooit van jet. Hoe ben je hierop gegaan? Nou, we hebben heel veel jonge ruitertjes en ja, die zijn ook heel actief in de hobbyhorse-wereld en die vonden het helemaal geweldig. Dus die hadden zoiets van, kunnen jullie dat ook een keer organiseren? Nou, toen heeft Bardien het opgepakt. En wat was daar uiteindelijk het drijfveer achter? Nou, we zijn een vereniging en we hebben regulietschalig eigen ponies. En we willen graag wat meer organiseren om wat meer mensen bielkort te krijgen zonder dat we de ponies extra belasten. Nou ja, en deze ponies die mij heel graag werkje hebben, jongen. Dus dat is een hele mooie opzet. Zo. Ja, een heel mooie oplossing. Wil je dit vaker of wil je dit echt al in de joert? Vaker. Vaker. En dit hobby is ook van jezelf? Ja. Wat is je favoriet onderdeel? Springen. En mijn favoriete onderdeel is springen en cross country. Springen. Waarom doe je mij aan deze wedstrijd? Nou, het is gewoon heel leuk en ja, ik hier net te doen. Denk je als Joet ook eens win? Ja, vast.